Oh ja, dat wie ik zei. Hier is die vroeger die oude Mulo. Er is een herinneringsplak ontbleerd ter ere van 100 jaar via het onderwijs in Verwerd. De skierdenis begon met de oprichting van de Mulo-squallen. Die Mulo die is in jongetje is die delt zetten. En had natuurlijk een hele belangrijke functie al dit hoor. Voor de jongelui uit de regio dit verder leren wonen. Later in jongetje zondag is de landbouwsquallen en de huishoud- en nijverheidsonderwijsquallen uit Marm. Die ben maar de Mulo fuseerd. Toen is hier een nieuw semi-permanent gebouw gekomen. Dat was dan aan de kant van het dorp West. En toen werd een bloeiende squalle. Er was een plan om een nieuwe squalle te bouwen, maar toch het sterk weeromrin van het tal leerling blikte die investering net langer helder. In 2000 jongetjes slaat de squalle definitief de dwarren. Wel was toen oppraat dat er in de toekomst een herinneringsplak komen zou. En dat weer Thomasje Savier. Ik vind onderwijs verschrikkelijk belangrijk, maar ik vind geschiedenis ook altijd belangrijk. Dat je na de tijd zien kan van hey, wat is de West en waarom is de West en hoe is dat waarom. En daarom vind ik het altijd wel wichtig dat je herinneringen maakt aan dingen die het West binnen, die het goed winnen. En vandaar dat we toch wel belangrijk vonden om een herinnering aan het voortgezet onderwijs in Verwerd, om dat tastbaar en zichtbaar te maken. Het laatste gebouw via het onderwijs werd in 2023 sloopt. En daarom is een herinneringsplak nou extra bijzonder. Ik vind het heel mooi. We rennen wel eens even een blok om en dan kom ik de del en dan is de squalle voort. Nou, en dan gaan die herinneringen en dat dit je nou zei is, dat vind ik dat heel mooi. Ik denk dat het vooral even een herinnering is aan, oh ja, dat wie ik zei. Hier is die vroeger die oude Mulo. En we hebben een afbeelding daarvan, staat op het pijltje als achtergrond. Dat is even een liedje herinnering. Ja, vroeger wie je de Mulo.